Ik moet je zeggen dat ik van je hou. In het meen. Oh, wat moet ik zonder jou? Want zij gelooft in mij. Zij ziet toekomst. Nou, ik denk sowieso wat voor iedereen eigenlijk wel geldt. Een tweede als Hazes krijg je natuurlijk nooit weer. En het mooie aan André Hazes vond ik altijd zijn liedjes. Omdat het echt heel vaak autobiografisch was. Hij liet heel veel van zichzelf zien. En ik denk dat het daardoor ook tenminste voor mij persoonlijk, een hele aparte persoonlijkheid was. En je hoort nog altijd zijn liedjes. En ik denk dat dat over 10 en 20 jaar nog wel is. Omdat het gewoon iets aparts is. Ik weet niet hoe ik dat uit moet leggen. Maar... En voor mij zelf persoonlijk, het is bij mij allemaal begonnen met liedjes van ook André Hazes onder andere. En je wordt daarmee opgegroeid. Dus dat blijf je toch altijd bij. Was achter de bar meezingen met Hazes? Ja, onder andere. En ik bedoel, hij heeft zo ongelooflijk veel hits gehad. En ik denk als je de mensen in Nederland vraagt van nou, noem eens 10 liedjes op van André Hazes. Ja, dat kan iedereen gewoon wel opnoemen. Want iedereen kent minimaal 10 liedjes van hem. En ik denk als je dat als artiest zijnde bereikt. En dan denk ik dat ik met 10, dat ik het nog maar over heel weinig liedjes heb. Dan mag je gewoon enorm trots zijn. En ik denk dat hij van boven nog steeds wel geniet van het succes wat hij nog steeds heeft. Wat ik persoonlijk een heel mooi liedje vind is Donker om je heen. Hij heeft, ik zei het net al, zoveel mooie liedjes gemaakt. En ik denk als je een keuze moet maken uit 1, dan is dat gewoon te weinig. Maar als ik moet kiezen, dan is dat toch wel 1 van de liedjes wat ik heel erg mooi vind.